Montmartre in Maastricht. Ja. Ja, eigenlijk wel. Maar zegt, wacht even. Zet ik geen een prijs? Maar wat ben jij gaan schilderen? Die Ludo. Samenwegen. Ja. Goed wegen. Samen. Ja. Ik vind het geweldig. Het is geen contemporary art, maar temporary art. Dus het gaat voor mij. Is dat nu erg? Ik vind het heel erg. Ik moet van janken. Ik moet er van janken. Ik ga hem willen kopen. Dat mag niet. Heb ik hier nou voor niks op stel gestaan?